Ze ligt te woelen, te veel gedachten, te veel gevoelens. En ze kan de knop niet vinden om haar hersens uit te zetten. Dat gaat nog duren, ze telt de uren. Ze telt de slagen van haar hart om in slaap te vallen zonder slaaptabletten. Nou ja, we heten niet voor niks ziel en zaligheid. Dus, en een firma zijn we. Dat proberen we zoveel mogelijk te verspreiden onder de mensen die naar ons komen kijken en luisteren. Kom ze maar een voorbeeld nemen aan haar kat. Op een laptop of een dienblad in een doos of in een krat. Op een stapel ondergoed of op het ochtendblad. Ontspannen en relaxed, hoe doet die kleine tijger dat? Ik heb 1,5 jaar geleden een voorstelling met Stef Bos gedaan. En die heette Er is meer. En in feite is dit een soort vervolg erop, zou je kunnen zeggen. Er is meer. En ik vind dat we in deze tijd van geestelijke armoede vaak verblijven, dat het wel belangrijk is om dat onder de mensen te brengen. Dat de werkelijkheid zoveel groter is dan we ten eerste met onze zintuigen kunnen zien en met onze geest kunnen begrijpen. Kijk maar naar een kat. Kijk maar naar een kat. In het moment zingen voor de mensen, dat is echt prachtig om te doen. En ik denk zeker samen in deze setting, de afwisseling. Rob is echt een hele goede verteller. En om na zo'n inleidend verhaal zeg maar te mogen zingen en dat verhaal een soort kracht toe te zetten met melodie en zang. Ja, dat is gewoon fantastisch mooi om te doen. Ja. Ik kwam als geroepen en jij koos mij uit. We zaten elkaar al gauw dicht op de huid. Een leven vol liefde, dat is wat ik onthoud, allemaal door jou. Toen we begonnen met het in elkaar zetten van deze voorstelling, die uiteindelijk Toevalstreffer is gaan heten. Toen zaten Rob en Jan bij elkaar met materiaal, veelal bestaand materiaal. Nummers van Herman van Veen bijvoorbeeld, die je voor Herman hebt geschreven. En gaandeweg eigenlijk op een hele spontane, organische manier zou ik bijna zeggen. Tijdens het oefenen kwam Rob heel vaak binnen en dan met een papier, met daarop een nieuw lied. Dus Rob levert heel vaak teksten aan. En jij had de inbreng natuurlijk met je eigen liederen, zeg maar. Hè? Ja, er zitten ook een aantal van mijn eigen liedjes tussen. En die stonden al op papier. Maar het mooie is, en dat zie ik echt als een cadeau, dat Rob een aantal liedjes voor mij heeft hertaald. Dus nu kan ik het zowel in het Engels als het Nederlands zingen. Want ik zong eigenlijk hiervoor altijd alleen in het Engels. Ja, dus dat is echt super om te doen. En om te kunnen kiezen. Zoveel gelachen en soms ook gehuild. In het holst van de nacht, bij elkaar geschuild. Het programma heet eigenlijk Toevalstreffer. Dat is ook niet helemaal toevallig, want wij komen alle 3 uit Vredderveen. 300 inwoners rijk. En tot voor kort, of tot vorig jaar, woonde Jolien ook nog in Vredderveen. Ja. Nu niet meer. Maar goed. Ik was altijd al weg van de teksten van Rob. Hij schreef voor Herman van Veen. En hij werd mijn buurman. En toen zijn we bij elkaar gaan zitten. En van het ene kwam het andere. En wat ik ook wel wat ik heel leuk vond. Ik zag ergens, ook in een persbericht, het Jolien Damsma trio. Werd het ook genoemd. Nou, dat is ook wel een beetje zo. Want sinds zij erbij is, is zij natuurlijk echt geweldig zoals zij zingt. Rob en ik zijn allebei echt niet heel professioneel. Maar we echt wel een beetje fan van haar, hoor. Ja. En toch is het echt wel een mix. Ja, we hebben allemaal onze sterke punten. En dat gezamenlijk maakt het denk ik zo mooi. Ja, we vullen elkaar heel goed aan. En dat voelt als een ontzettend mooie harmonie eigenlijk. Ik was chemisch analist op een laboratorium. Want ik was heel erg geïnteresseerd in scheikunde. Maar ik wist na 2 weken al dat ik een fout had gemaakt. En ik voelde me afschuwelijk. En het enige lichtpuntje was dat in die tijd mijn broer thuis kwam met 2 platen van Bob Dylan. Daar had niemand nog ooit van gehoord. En de wereld ging open. En toen ben ik, omdat ik niet kan zingen en niet kan geen muziekinstrument kan bespelen, ben ik begonnen met het te vertalen eigenlijk. En later werden dat eigen teksten.
Nou ja, dat begon meteen goed, want ik had een aantal vertalingen gemaakt. En een daarvan kwam bij Herman van Veen terecht. En die nam Suzanne op van Leonard Cohen. En dat werd een enorme hit. Maar wel met periodes, ook wel periodes geweest dat ik, want ik ben ook helemaal dol op de natuur, dat ik meer natuurdingen heb gedaan. Stef Bos, die heeft me een keer gevraagd in een programma, radioprogramma. En daar las ik een tekst voor die ik net had geschreven. En die heeft hij toen op muziek gezet. En daarna zijn we weer elkaar een beetje uit het oog verloren. Maar 3 jaar geleden belde hij op. Dat hij, toen zijn we samen wat gaan doen. Zingen deed ik altijd al wel. En ik denk, waardoor ik echt ben gaan schrijven, is de gitaar die ik van mijn opa kreeg toen ik een jaar of 11 was. En daar helemaal aan verknocht raakte en dat dus ontdekte. Gewoon altijd wel, ook huppelend naar school, zeg maar, bezig met melodietjes en zelf dingen verzinnen. En gewoon, ik had heel veel fantasie waar ik graag iets mee deed in de vorm van muziek. Dus op die manier is het een beetje ontstaan. En ik denk gaandeweg, Ellie en Rickert hebben mij heel erg geholpen. Ja, in het begin kreeg ik wat zanglessen van Ellie Zuiderveld. En daar gewoon heel veel aan gehad. Ook gewoon, zij is echt een klankbord voor mij geweest. Ook om erachter te komen van wie is Jolien nou en wat heeft zij voor verhaal, wat heeft zij te vertellen en in welke stijl. Ja, ik heb bijvoorbeeld ook een periode gehad als tiener dat ik helemaal weg was van Céline Dion en dacht van dat wil ik doen. Maar ja, zij zei tegen mij, Jolien, Céline Dion is er al, maar wat is jouw verhaal? En dat heeft me heel erg geholpen. En daardoor ben ik heel veel naar, echt een beetje de 70s muziek gaan luisteren, zeg maar. Simon & Garfunkel, Dolly Parton, noem het maar op. Joni Mitchell, ja zeker. Dus echt een beetje ook de evergreens, ja. Ik ben echt een toetsenjongen, accordeon, harmonium opgegroeid. Gereformeerd gezin, 8 kinderen, enzovoort. Beetje klassiek verhaal. Bruiloftsbandjes, van alles. Ik ben heel lang muziektherapeut geweest in de verstandige gehandicaptenzorg. Ben ik pas mee gestopt. Ben nu met prepensioen. En heel lang bij Ellie en Rickert gespeeld. Meer dan 30 jaar nog. En met allerlei mensen eigenlijk wel voorstellingjes gedaan. Cabaretgroepjes, van alles wel. Maar nu dit. Hartstikke leuk. Op zoek naar de waarheid schrok jij nergens voor terug. Allemaal door jou, tussen mij en de wereld sloeg jij een brug. Allemaal door jou, hoog in de bergen voelde jij je vrij. In de Sierra de Gredos was de hemel dichtbij. 2023, dus 1,5 jaar geleden dan, met Kerstmis, begonnen er opeens steeds maar zinnen binnen te komen. En als je aan een tekst werkt, dat zou je ook kennen, dat je daarmee bezig bent, of met muziek of zo, dat er opeens dat je denkt, het bekende fenomeen, je staat onder de douche, opeens denk je, die wending moet het krijgen of zo. Maar hier bleef het maar komen. Ik schreef het op. En in 2 maanden had ik heel veel teksten die nog wel geredigeerd moesten worden. Dat heeft mijn vrouw gedaan. En dat is dit boekje geworden. Bundel. Het is... Daar kon ik niet aan het verstand van mijn vrouw brengen dat het een metrisch was. En dan zei ze, ja, maar dit is geen goed woord. Ik zeg, ja, maar dat past er niet in. Moest ik alles weer ombouwen. De velden vol dauw, de herinnering aan een fantastische vrouw. Allemaal voor jou.